5 keer intreden. Het is een bijzondere wedstrijd. Invicta bestaat 60 jaar. Ja. Ja, we waren ook een beetje verrast dat zij ons vroegen om met elkaar te gaan oefenen. Op 9 april. En 9 april bestaat Invicta toevallig 60 jaar. Dus we zeiden ook van, nou ja, toeval bestaat niet. We moeten gewoon hier iets moois van maken met elkaar. Nederland is echt een korfballand. Hoe is dat in Suriname? Ja, in Suriname wordt het op dit moment niet meer gekorfbald. Na de Tweede Wereldoorlog is het een beetje doodgebloed. En ja, ik samen met een paar anderen hebben het voortouw genomen sinds 2017 om te kijken naar, is er Surinaams talent hier in Nederland? Kunnen wij dan een Surinaams team op gaan stellen? We hebben een vrij diverse ploeg, maar wel een ploeg die speelt met trots om toch voor je roots, voor je land uit te kunnen komen. En daar zijn we gewoon heel blij mee dat het kan. En ons doel is om dit jaar ook Suriname daar blij mee te maken. En dat we ook korfbal daar naartoe kunnen brengen, want dat is eigenlijk ons einddoel. Ja. Ik ben moeder van Alex Visser. Alex speelt bij Invicta. En Thomas Visser. Thomas speelt bij Surinaams team. Ik vind gewoon dat er jongens en vrouwen, man, vrouwen, man elkaar spelen. En dat ik dat dan begeleiden mooi tot een goed einde, dat maakt het voor mij dat ik het heel leuk vind. Als ze een mooi spel laten zien, ja, weet je, de ene keer doet de ene beter dan de ander. Maar het is niet zo dat ik bij de een trotser ben dan bij de ander. Nee.